Malta, de opblazen dag. Dat heeft een motto en dat komt van de Maltese journaliste Daphne Caruana Galizia, die het vermadden was bij Valletta, de haardstad van Malta. En dat is Ljouwert, tjustere zusterstad. De uitspraak van haar die zei: "There are crooks everywhere you look now. The situation is desperate." Malta, de opblaasde dag. Onder een mannen volgroeid en wit als een uitzinnig wilde jerpel zit een man heel in het zuster, alleenig smokend op zijn veranda. De vlier beschidden met reclame, kranten en folders uit tempels en steden en hotels met 5 sterren. Maar vaai is het nijs dat dreunt terug blinde deermachines uit Thailand in wietkalken gravenbleed laai. Eén enkele bom blees een auto benuistend bij de bergenhoer. Zwart verbrand wie de tongen die Malta's maffia het vuur onder skinnen laai. Jerpelpoeden klapten als roekende heuvelsoer, bebouwd met bergen beeldske setters. Do, wees wacht wat ze in Europa's nacht. In het dal van de dee stutst men het wut in de braan, zat men ooit boeken de vlammen in trouw.